Sinterklaas gearriveerd in Venray. Nicole en Guus, nieuwe boerenbruidspaar. Het is vandaag 17 november. Dit is het Pelemaasjournaal. Sinterklaas kwam gisteren aan in Venray. Ondanks het regenachtige weer waren veel kinderen samen met hun ouders naar het centrum gekomen om de Goedheiligman samen met zijn Pieten welkom te heten. Nadat Sinterklaas zaterdag met de pakjesboot in Nederland was aangekomen, arriveerde hij zondag alweer voor de 126e keer in Venray. Helaas was het weer in Nederland net iets minder dan in Spanje, maar dat mocht de pret niet drukken. Een grote hoeveelheid kinderen was naar de grote markt gekomen om Sinterklaas en zijn Pieten te verwelkomen. En dat is best wel een beetje spannend. Vandaag komt Sinterklaas aan. Heb jij hem al gezien? Nee. Ben je zenuwachtig vandaag? Ja. En wie vind jij nou leuker? Sinterklaas of Zwarte Piet? De Pieten. Waarom? Want die geven altijd cadeautjes. Ben je een beetje zenuwachtig? Ja. Heb jij je schoen al gezet? Ja. En wat zat daarin? Lego. Heb jij je verlanglijstje al af? Dit zijn allemaal ja. En wat staat er allemaal op? Dat weet ik niet meer. Dat weet je niet meer, maar ben je wel een beetje lief geweest het afgelopen jaar? Ja. Geweldig. Ja, want ze moeten... Een microscoop en een dekbed van Paul Frank en nog andere dingetjes. En een microscoop, dat is best wel interessant. Wat ga je daar nog mee doen? Dingetjes onderzoeken. Waarvoor is die plastic zak die jij in de handen hebt? Gewoon is leuk. Gewoon is leuk. Ja. Of is dat toevallig voor de snoepjes die er misschien dadelijk gaan komen? Lijkt alleen maar zo. Ja. Wat moeten jullie allemaal hard lachen? Wat is er aan de hand? Oh nee. Oh nee, het is gewoon beschamend. Ben je zo zenuwachtig dat Sinterklaas komt? Ja. Natuurlijk waren er ook weer veel Pieten meegereisd met Sinterklaas. En voordat Sinterklaas aankwam op de grote markt vermaakten de danspieten de kinderen al op het plein. En er was dit jaar ook een verliefde Piet mee naar Nederland gekomen. En waarom heb jij dat, wat is het, roze hart in je handen? Ja, we hebben dit jaar een klein probleempje. Ik heb een vriendinnetje, maar ik kan er nergens vinden meer eigenlijk. Dus ja, we zijn proberen met de kinderen eigenlijk mijn vriendinnetje terug te zoeken. Want ja, het is zo heel jammer zonder haar. Je mist er wel heel erg. Ja. Veel succes en sterkte dan. Ja, dankjewel. Denk ook een beetje aan de kinderen, hè? Dat ze ook vrolijk moeten worden gemaakt. Ja, daar moet ik me gewoon overheen zetten. Maar dat is gewoon lastig. Ja. Zou ik jouw nummer mogen? Zullen we dat na afloop van dit interview even doen? Ja, oké. Na een tocht door de straten van Venray kwam Sinterklaas dan ook aan op de grote markt. Hij werd ontvangen door loco-burgemeester Jan Lonen en sprak vervolgens alle kinderen toe op het bordes van het oude gemeentehuis. Lieve kinderen van Venray, jongens, meisjes, papa's, mama's, opa's. Sinterklaas, goedemiddag. Goedemiddag. Fijn u weer te zien. U eens gelijks, ja. Hoe was de reis dit jaar? Ja, een beetje hobbels en stekels, hè. En wat vlek en Pieten weg en opa Piet en allemaal ingewikkeld. Maar uiteindelijk is het allemaal goed gekomen. En ik ben hartstikke blij om hier weer in Venray te zijn. Ja, hoe vindt u het om weer in Venray te zijn? Ja, geweldig, geweldig. En de kinderen zijn weer zo vrolijk, ondanks het weer, dat deert hier niet. Iedereen doet gewoon hartstikke gezellig mee. En zijn de kinderen in Venray een beetje lief geweest het afgelopen jaar? Nou, geen enkel uitgezonderd. Iedereen is ontzettend lief geweest. Ze mogen allemaal de schoen zetten en een verlanglijstje. En ze krijgen allemaal een cadeautje. Dat komt helemaal goed. Een fijn verblijf. Ja, dankjewel hoor. Sinterklaas ging daarna nog langs het publiek om zoveel mogelijk kinderen een handje te geven. Het Sint-Nicolaasgilde kon achteraf terugkijken op een zeer geslaagde en gezellige intocht die gelukkig zonder noemenswaardige incidenten verliep. Nicole Rutte en Guus Derks vormen het nieuwe boerenbruidspaar van vastelovensvereniging De Pielhaas. Het paar werd zondag gepresenteerd in de foyer van de Schouwburg.
Nicole Rutte is 34 jaar en woont samen met Johan Bertrams. Zij hebben samen een zoontje van 3. In haar dagelijks leven werkt ze als groepsleerkracht op basisschool De Meulenbeek in Oostrum. Guus is 40, woont samen met Evelien van der Putten en heeft 4 kinderen. In het dagelijks leven werkt hij bij de politie in Venlo. Guus en Nicole zijn zeer blij dat zij het nieuwe boerenbruidspaar van 2015 mogen zijn. Ja, ik denk dat dit gewoon een eer is. Dat ze overal een boerenbruidspaar van de Bierlaarse zien. Ja, ik zei, daar kun je geen nee tegen zeggen. Ik vind het helemaal geweldig. Ik vind het echt leuk. Ik vind het echt leuk dat Nicole het meegevraagd om bruidegom te worden. En ja goed, dat zie je. We stralen en we gaan er een geweldig feest van maken. Waarom dacht jij meteen aan Guus? Ik heb altijd gezegd van als ze bij mij aan de deur komen, dan werd Guus mijn bruidegom. Dus ja, het was gewoon meteen, de keuze was Guus. En we hoefden verder niet over na te denken. Waar hebben jullie nou het allermeeste zin in van de aankomende tijd? Want er komt natuurlijk heel veel op jullie af. Ja, ik denk gewoon sowieso alle verfeestjes. Maar ik denk dat we wel enorm uitkijken naar onze eigen dinsdag. Want daar gaan we een knalfeest van maken. Ja. Zeker. Zeker, absoluut. Alleen ja, op dit moment, de dag van vandaag is al sowieso al een enorme happening. Dus, maar de dinsdag, dat gaan we knallen. Absoluut. Tot zover het PLMA-journaal. Deze uitzending wordt herhaald tot en met dinsdag 6 uur 's avonds. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht blijft het droog. Het wordt ongeveer 5 graden. Morgenochtend is er veel bewolking. Soms valt er wat motregen, maar het blijft overwegend droog. Het wordt 's middags maximaal 9 graden. Ik wens u een fijne avond en graag tot morgen.